Ja, hier een spiegeltje. Dus ik heb weer zelf Sjen. Hallo. Hilde is mooi. Ah, Sjen dan. Hallo. Hier achter. Goeiemorgen. Een naaie dij, een naaie vlog. Een naaie dij, een naaie vlag. Het is joe het kakwaar. Echt. Hoenenwaar. Nee. Heel vies waar. Heel Net zo vies. stom als hoen. Nee, hoen is nog leuker, hè? Ja. Vol leuker. Vol. Maar we zijn van, wat, kunnen we eens even doen? En toen zei ik van, hé, ja, dat serieus. Ja, wat is het? Een relax beauty mondje ervan. Nou, dat cool hoor. Dus we hadden even, wat hebben we hier al hier? We hadden hier cleaning milk. Ja, ik kan nog wel lekker skin worden. We hadden zulke witte watjes. Ja. Zalven. Zalven, wattenstaafjes. We hadden hier maskers. Ja, dit is gewoon een crème masker en dit is zo'n soort veldje die moest op een holle lezen, Ja. hè? Ja. Nog normale watjes. Britse handdoekjes. Hierband van Tante Ilse. Ja, we hadden bij tante Ilse even wijst. Even wat stijl. Even wat stijl. Want ze weer natuurlijk. Ze weer naar thuis. Nou, gelukkig wist ik het te vinden. Bedankt tante Ilse. Thanks. Bak mij wetten. Ja, Komkommer. komkommertjes. En nassantes. Ja. Van zaken we volgens mij ook dan. En deze. Dit is examen. En dit is Blikjes ook met dan crème. een oren. En dit is altijd hetzelfde spul, hè? Ja. Ja. Dus we beginnen gewoon ergens. Ik denk dat we eerst even scholen mijn waterskin maken. Ja. En dan mijn cleansing milk. En dan, zo, wat het was. Wat zei je? We doen eerst dus badjas gewoon aan, denk ik. Dus, dat doen we even samen. Nou, dat is zo, ja. Krijg weer bij. Zit ik mijn wietje naar paard zetten, ja? Ja. Zo. Zo. Wil jij hier een spiegel? Ja, oh ja, dan kijk maar Sjen. Dan heb je hier een spiegeltje. Dus ik heb weer zelf Sjen. Hallo. Hilde is mooi. Ah, we wisten hoe schattig. En dan zo even Sjen, wat we er van meidje kennen. Nou, eerst maar een warm doekje, denk ik. Dat is nou eens een warm. Een beetje alcohol. Hij is van Hilde wel lekker. Zie je dat is voor die? Zo, lekker poetsen. Zo warm. Poetsen, poetsen, poetsen. Oh. Lekker? Poetsen, poetsen, poetsen. Ik begin onder zo. Oeh. Oh, dat is wel lekker. Het roept net Tante Het roept net Tante Ilse. Tante Ilse haar was nog, hè? Is het al goed verkeer, Adeline? Ja. Ja. Stap. Zwaar. De cleansing milk, dat we nou denken, ja, wat skiefjes. Goed zo, heel rauw. Nou, ik je mijn wenkbrauw net een mooi shape in houdt. Om je wenkbrauw in. Oh, leuk dat hij. Oh, je krijgt ook. Het ziet er heel mooi uit. Zit die hak in het ding. Nou, wel vies. Dus het is maar goed dat we dit even doen. Wat eerder ik dit zo? Shit, we zijn een beetje wetter erop. Deze is meer wat. Die is meer. Deze is meer wat steviger, zeg maar. Een beetje wetter erop. Doe maar toch wel. Shit, wat doet jij eigenlijk? Shit, maar een jaar. Shit. Zo. Ja, want ik krijg toch weer in de sauna bij de schoonheidsspecialist. Maar dan Waar is Tante Ilse nou? Die je er ook wel een beetje drank in. Hoe maakt het ook best? Die je nog lekker belezen kan met Tante Ilse. Tadaa! Oké, Ik mag niet. moest even poetsen. Ik zal heel erg nog even poetsen. Poetsen, poetsen. Stap. 3. Wie nog eerst het crème masker zijn we, hè? Ja, tante die is sa en ik die sa. Oh, dat vind ik lastiger. Ik vind. Als ik sa, Oh, ik vind dit lastig. Shit, dan zit ik. dan doe ik sa. Stap. 3. Wie nog een crème maskertje. Maar ik komkommers, hè? Er zitten Ja. er komkommers op, dus we zijn dan waar ik de komkommers op de eten. Lekker. Mooi wit. Dat had ik best wel vier van de tafel, want dat stond dat er echt heel Heel zeer. zeer, ja. Net in één, jongens. Tante is al heel vier. Maar die hadden ik nog wel, hè? Oh, wat ben ik mooi.
zwarte wenkbrauw. Die zwarte wenkbrauwen heb ik. Hier doe ik zelf op. Meisje. Het is wel leuk, lekker tutten, maar niet grote licht, hé. Dat is cool. Zo. En dan doen we komkommertjes. Ik denk dat Ilda ze oppikken kan. Ze heeft het bedankt dit maar met die Sheila. Mooi bij eetjes. Ah, Sheila! Mijn hand. Ja. Maar wel liefje. Mijn hand binnen. Ja, we zitten weer, Sheila. Handdoekje. Oké. En dan gaan we verder. Komkommers. En dan maakt dus 10 minuten machtje. Oké. Dus klaar voor de komkommers? Dan vond ik een beetje op Tante Ilse. Oh. Ja. Oh. Nee, ook wat vraag. Ik heb wat minder betekend. Oké, stop. Ja. Wat was die? Ja. Shit. Wil er nog komkommers? Oh, dat is koud. Zaken, maar shit, hoe mooi weer binnen. Was dat komkommerke? Maak ze gewoon op iets, ja? Nee? Ja, is Jara? Ja. Hey, onze meisje, stap voor jou, hè? Oh. Vertrouwen. Je moet elke keer belezen, denk ik. Ja, Ik eigenlijk. wil alleen op de bank lezen. Hey, wat dat? Is je stil? Ja. Ja, dat laagje wat op die egenen zit, dat het daaronder zit. Of zo. Ja. Zie je er mooi uit? Ja. Wauw. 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 Mimi Hoi. valt het er heel tijd af. Ja. Hoi. Hallo. Hallo. Doei doei. Doei doei. A few moments later. Nou, die 10 minuten zit erop. Ja, Lekker weer, hè? de zaak had een stiekem. Ja, dat is wel grappig, hè? Zit op mijn wimpers. Ik doe het eerst met deze, zodat het een beetje al zit maar van kleuren. En dan even mij zo'n handdoek. Ja, ik doe mijn handdoekje, denk ik. Ja. Ja, dat is ook wel goed als het toedoet, hè? Dan is het meeste er al. Ja, dan is Ja. eerst het meeste draaien en dan even Sorry, nog schat. mijn handdoekje. Was de shield. Ik ben nog nooit zo'n keer geweest. Eigenlijk is dit stap Ja. 4, want we halen het er nou af. Oh ja, dit is stap 4. Het gaat er al heen. En dit tot stap samen. Ja, we krijgen steeds meer stappen erbij. We hier net van tevoren de stappen betocht, dus wie doen maar wat. We willen wel lekker onthouden. Ah, dat is zaken. Stuur me wat is. Cutie. Mijn komkommer pakken. Ja, wees. Heel rustig. Doe je echt niet dan Ilse's sabon? Ja, dat zei ik al, hè? Ja. Zaak zei ik al dat het hier een tante Ilse doet. Tante Ilse haar wasmiddel en tante Ilse haar spul. Eigenlijk moest het iets warmer met Ja, het werd er een beetje krap. De volgende stap. Stap. Zij doet het dan, hè? Stap. Zijs. Ik niet zo. Zijs. Oh, dat is het zingen. Zijs. Ja. Zijs. Zit nog tussen de wenkbrauwen. Oh, shit, dat was toch Die zo'n tante drol. Hek? Nee, Ilse spuit het Wacht, uit. ik pak wel even de wattenstaaf. Dan geven we nou ik ga een energiemasker doen, hè? Ja, energiemasker. Ja. Nou, dat ken ik van broek, hè? Ja. Energieboost. En dat is gewoon een soort veldje, die mag er omheen lezen. Tante, hier toch deze? Oh. Reinig het gezicht, nou dat gaan we wel doen. Vouw het tissuemasker open en leg deze op het gezicht. Verwijder het masker na 8 tot 10 minuten. Masseer de resterende oliën in de huid en neem af met een droge tissue. Voor een gladde en vollere huid. Ja, Lena. Ik moet misschien deze ek Moest je deze nou? Ja. Oké. Maar een beetje op schrikken, ja. Jezus. Is die zelf misschien met die er even bij? Was er hier wat op haar? Nee. Dat toch ook al. Nou, dat hier het valt ook wel. Oh, ik ga zo wel een spookje. Die zit verkeerd. De zaken zien eigen. Go it. Hallo! Hier achter. Ja, go it. Hier zit direct een bier tussen. Dat is mijn makkelijk. Dat is goed, go it. Ja, dat is de bedoeling. Dit hè. is de bedoeling. Lekker verfrissend. Wat is dit dan voor stap? Is dit nog een stap 6? Nee, zo. Stap! Zo. Hoi zaken, nou ben ik niet met me. Nou is je niet zo uit. Hoi Hildo. Ze wil te hard helpen. Een noodza.
Oh ja. Ja, en dan komen we in de reflex-modus. Ik had het ding wat ik mol uit. Dit is wel cool. Staaf. 8. Draai en dan... De no oorhelje. En dan lekker in de bloed. Zo, Zo. masseren. Daar is eigenlijk zo'n rollen van nodig. Oh ja, kijk wel hoe makkelijk het is. Zo'n green hier, ik zag. Wist dat nog? Zo'n Ja. Oh ja. Ja, maar nog niet. Ja, maar weg. Nee, ik zie het niet. Ja, en dan rustig deppen. En dan de laatste stap is een beetje zout erop, denk ik. Hè? Eigenlijk moesten we tot stop zingen, nou, we krijgen niet nog. Oh ja, nou ja, het staat zingen dus op om je jaren. Yay! Stap! Jongen! Yay. Salfke! Yes, nog een leuke stap voor de stomste stap. Oh, dit roept zo lekker hoor. Oh, dit is wat echt lastig uit. Ja, maar dit wordt wel heel lang goed zitten. Oh, zaak je eens kunnen als ik het heb? Oké. Dan doe je dan maar een beetje. Zo. Oh, dat is nog een hoekje. Nou ja, en dan inderdaad stap 10 is alles over om je en daarna lekker relaxen. Nou, dit weer wel lekker toch jongens? Ja. Ik heb wel eens vaker, ja? Ja. Bij zo'n scissor. Vond je het nou een leuke vlog? Abonneer je, zet